Ik werk bij in de bakkerij afdeling kleinbrood, waar we allemaal kleine soorten bolletjes, puntjes, decoratiebollen, rozijnenbollen, mini bolletjes al maken. En we hebben allemaal silo's en de computer pakt de grondstoffen die we nodig hebben, gooit in de kuip. De kuip trekken we weg, gooien onder de mixer en dan gaat het volledig automatisch. Wat belangrijk is om mijn werkzaamheden goed te verrichten is dat ik het hele proces in de gaten hou. Is het deeg wel goed? Is de machine goed afgesteld? Is de temperatuur wel goed? Is de oven wel goed? Tegelijkertijd communiceren met mijn collega om te kijken, oké, waar kan het fout gaan? En hier en daar aanpassingen doen en storingen verhelpen als die er zijn. Ik denk dat je geschikt bent voor dit werk als je vooruit kan kijken. Ik werk toch met een levend product. Een product over een half uurtje bijvoorbeeld is anders dan een half uurtje daarvoor. En je zou misschien denken, ja, waarom bakker? Maar het is toch een belangrijk beroep. Als er geen bakker zijn, dan mensen niet te eten. Het is toch wel een basisbehoefte voor de mensen überhaupt.